33 miljoen. Dan winnen jullie bij de Postcode Loterij. Goedemiddag. Ja, hoogste tijd voor de Postcode Loterij. Goedemiddag dames en heren, vanuit het pittoreske Bezel presenteren wij vanmiddag voor u de Postcode Kanjer. En wat heb ik voor u meegenomen, lieve mensen? Ja, wij gaan vanavond uitreiken 33 miljoen euro. Ja mensen, 33 miljoen euro worden vanavond hier in Bezel verdeeld. Maar daarnaast heb ik ook nog 2 fantastische straatprijzen te verdelen. Ja, lieve mensen, de Postcode Loterij doet het weer vanmiddag. Ik ga weer over tot de uitreiking van de eerste straatprijs. Ik heb hier 3 mooie gouden enveloppen en de eerste is gevallen op postcode 5954. Arie, een geitenstreutje. Ja, dames en heren van het geitenstreutje, u heeft gewonnen. U heeft gewonnen het geitenstreutje. Waar ligt in Bezel het geitenstreutje? Het geitenstreutje. Het geitenstreutje. Ja! U heeft gewonnen namens de Postcode Loterij in Waardebon, waarmee u volgende week tijdens het rijden gratis uw jas kan ophangen bij de AIB. Gefeliciteerd! Ja, en wij gaan over tot de uitreiking van onze tweede straatprijs, dames en heren. Wij hebben er 2 uit te reiken vandaag. En ik ga over tot de uitreiking van de tweede straatprijs. Die is gevallen op postcode. Hou u vast, u heeft de loten bij de hand. Weer 5954. Ziezo. We moeten nog niet aanklappen, dames en heren, want we hebben nog een hoofdprijs. Ja, 5954. Thea, de Groetpers. Ja, mensen van de Groetpers. Waar zitten de mensen van de Groetpers? De Groetpers. Even kijken naar de Groetpers. Waar is het weer? Ja, dames en heren, gefeliciteerd. Wat heeft u gewonnen? U heeft ook een fantastische waardebon. En u mag met 20 personen gaan klootzitten op de markt te Heuvel. Gefeliciteerd. Wij steunen alle goede doelen bij de Postcode Loterij. Ja. Maar zijn wij voorgekomen vanmiddag? Natuurlijk voor die 33 miljoen. Hier zit hij in, dames en heren. Wij gaan u verdelen 33 miljoen euro. Meneer, met hoeveel loten speelt u mee? Wij spelen er mee. Dat gaan we zo zien, meneer. Wat zou u gaan doen als u een paar miljoen zou winnen? Nou, ik zou die standen eerst gebouwen. Dan zou ik Shakes en Miek de sleutel geven. En dan ging ik met vrouw en kinderen naar Zuid-Frankrijk wonen. Ik kan ook met mijn kinderen. En ik zou het minder gaan werken, ja. Ja, wat een plannen, meneer. Fantastisch. Wij gaan u bekendmaken wie er in de prijzen gaat vallen. Meneer, zit u goed? Ja, wij gaan over tot de uitreiking van de Postcode Kanjer van 33 miljoen euro. En die is gevallen op postcode 5954. BH, de Markt, 7 in Bezel. Ja! Gefeliciteerd! U bent multimiljonair. Gefeliciteerd! Ja, zo ziet u maar, lieve mensen. De Postcode Loterij ondersteunt ook dit goede doel.